Wist je dat er op veel daken met zonnepanelen duizenden euro's blijven liggen? Veel zonnepanelen verliezen rendement door vervuiling, zonder dat bedrijven het doorhebben. Stof, vogelpoep en mos zorgen ervoor dat zonnepanelen minder zonlicht opnemen. Vooral op grote daken kan dit zorgen voor flink opbrengstverlies. Daarom is SolarSweep ontstaan. Met een professionele schoonmaakrobot en osmosewater reinigt SolarSweep zonnepanelen veilig, efficiënt en streeploos. Ideaal voor agrarische bedrijven, grote bedrijfsdaken en zonnevelden. Zo halen bedrijven meer rendement uit hun zonnepanelen en blijven installaties optimaal presteren. Benieuwd wat SolarSweep voor jou kan bieden? Vraag vrijblijvend offerte aan.